Yo, de mensen voor het beginnen. Bedankt Gijs, Itchiasin Brawl Stars. Ik denk dat ja. Sebastiaan Stekelburg, Rogo Brawl Stars en SoarCGET. Ik speel met zeker nog een paar potjes deze video. We gaan Crow pushen naar rang 25. Maar wil je ook op het whiteboard? Abonneer dan even. En schrijf even in de reacties dat je geabonneerd bent. Met het belletje. En als je geabonneerd bent en nog niet op het whiteboard bent gekomen, schrijf het ook even in de comments. Ik probeer iedereen erop te schrijven. Oké, laten we nu beginnen met de video. Mensen, leuk te kijken in deze nieuwe video. Vandaag ga ik Crow pushen. We zijn al een tijdje bezig, ik en Zeger. En het gaat lastig, jongen. Ik heb nog niet zoveel verloren. Nou, ik ga gewoon helemaal niks zeggen, want dan verlies ik dit potje. Maar we hebben het echt lastig. Het is echt iedereen. We spelen echt tegen dikke pro's. Ik weet niet of we het nu gaan zien, hè, maar vorige potjes waren echt. Ik weet niet of je het kent, het woord scrims. Dat we echt tegen allemaal pro's kwamen. Dat. Iedereen campt, iedereen wacht. Ik denk ook dat wij ook gewoon gaan campen hoor. Ik knip er dan wel weer uit als er iets interessants gebeurt. Maar dit is basically ons de meeste tijd van het potje. En we scouten dan een beetje alles boven, dat we weten dat er niemand in onze rug zit. En dan gaan we gewoon ergens in een bosje campen. En dan als het ja, gevaarlijk begint te worden, dan gaan we. Mijn favoriete bush om in te campen hier is sowieso deze. Omdat hier aan het einde, als de storm komt, storm of de gifwolken, dan is dit eigenlijk een heel goede plaats. Want je kunt via drie kanten weg. En daar linksboven, waar we eerst waren, als je daar weg, daar kun je niet wegkomen. Want uiteindelijk zorgt een storm dat je daar vast komt te zitten. En dan heb je hier iets meer kansen. In ieder geval, dat heb ik ervaren. Dus mensen, ik knip alweer naar een punt dat het iets interessanter wordt. Oké, mensen, er zijn nog maar drie teams over. We hebben net iemand gekillt. We hebben ons even moeten herplaceren. Zie je, dit bedoelde ik. Want nu kunnen we eigenlijk alleen maar via deze kant eruit. En dat is gewoon niet zo chill. Want die Shelly kan. Gelukkig hebben we die Shelly kunnen verdrijven. Maar anders zit je soms daar helemaal vast. Dus weet je, ik ga snel even hierheen ons bewegen. Er zijn gelukkig al een paar teams neer, waardoor we in het slechtste geval derde zijn. Maar we moeten nog iets van 20 trofeeën. Dus. Maar we hebben nu wel een goede positie. We werden elke keer tweede, dus ik hoop dat we een keer een potje kunnen winnen. Waar is die laatste persoon? Zit hij daar? Ik dacht het al. Dat is een Bull en een Daryl team. Interessant. Je moet opletten voor die Jean Pearl. Dat is die Jean die in de Shelly pult. Dat zie ik niet zo graag. Maar nu wordt het spannend. Nu wordt het spannend. Als we die Shelly kunnen killen. Ik auto-aim super, waardoor ze mij mist. Oeh, ik heb Shelly. Shelly is neer. Alleen Jean is nog over. Ik moet even healen. Nee. Nee. Nee, oké, weet je, tweede plaats, 7 trofeeën, I'll take it, I'll take it, I'll take it. Maar we hadden dit misschien kunnen winnen. Oké, nog 10 trofeeën. Ik ga lekker, oké. Maar mensen, knippen weer naar wanneer het potje begint. Zo, we beginnen weer. Matchmaking duurt soms een klein beetje lang, maar meestal schiet het wel aardig op. Zie je, dit gaat wel. Oké, als we dit potje, we moeten nog 2 potjes winnen. Dus het wordt echt spannend. Maar het is zoveel. Het is zoveel sweaty. Het is heel sweaty. Ik weet niet of je dat kent. Vast ken je er wel, die termen. Maar iedereen speelt zo. Ook heel veel teamen. Daarom ben ik niet meer naar. Ik was eerst solo aan het doen. Maar ik kom het gewoon niet aan. Al dat teamen. Want het is dan gewoon. Je wordt. Met 4 mensen teamen ze dan gewoon. 4-3 mensen teamen ze. Dat is gewoon niet eens eerlijk. Want teamen met 2, oké. Maar teamen met 5-4 mensen. Dat is toch helemaal niet eerlijk. En dan kun je eigenlijk niks doen. Behalve meedoen met de teamers. Want anders word je gewoon gekild door 4 mensen. Dus dat is het punt. Dus daarom ben ik nu lekker duo aan het doen met iemand uit de club. Zeger speelt echt goed. Even dikke shout-out naar jou sowieso. Dat je de tijd hebt. En dat je de tijd neemt om dit zo te spelen. Als we eerste worden zou het wel chill zijn. Want dan, maar we moeten sowieso nog 2 keer tweede of 2 keer eerste worden. Dus ik hoop. Kijk, mensen knippen alweer naar dat het interessant wordt. Want dit is echt letterlijk wat we komende minuut gaan doen. Eerste team neer. Tweede team neer. Ja mensen, kijk, er zijn nog maar 2 teams over. Sorry, nog 2 teams en wij. Dus kijk, dit is dus ja, de kracht van campen. Omdat ik vind het, ik weet het, het is niet zo stoer. Maar als je gewoon een beetje afwacht, dan kun je wel goed. Oh, die Dynamike is neer. Die Dynamike is helemaal neer. Oh nee, hij supert mij. Ah, ja, dat was niet slim voor mij. Ik had nog net iets langer moeten wachten. Maar ik dacht dat hij op ons ging schieten. Dus daarom. Oké, als Zeger dit goed uitspeelt, ben ik misschien nog op tijd terug. Ah, dit wordt wel close. Dit wordt heel close. Ja, mensen, dit is echt. Ja, want we zitten nu in een heel slechte positie. Ik ga proberen eruit te komen. Ik had mijn super moeten hebben. Dan had ik die Dynamike wel kunnen killen. Oké, we zijn weer op een betere plek. En volgens mij zijn zij niet hier. Ja, dan. Oh nee, daar zijn ze. Of daar is Max. Nee, oké, ik loop weg. Maar het punt is, ik heb ook geen gadget. Als ik de gadget van Crow had gehad,
Dan had ik gewoon al een paar keer makkelijker gewoon kunnen overleven. Oh. Oké, weet je, een derde plaats, I'll take it. Maar mensen, ik knip wel naar het potje dat we winnen, want anders duurt dit gewoon heel lang. Oh, wacht even hoor, Floris. Wacht even tot het balkje weggaat. Oké, mensen, bedankt voor het kijken in deze video. Ik ga later nog eens proberen om rang 25 te halen, want het is echt onmogelijk. Ik kan de potjes nog niet laten zien, maar wat er gebeurde, het is echt niet normaal. We werden zo hard geteamd en ik ben ook gewoon niet zo goed. Dus ik heb even een paar doosjes. En ja, het was gewoon net niet. Maar ik wil jullie bedanken voor het kijken naar deze video. Vond je dit nou leuk? Vergeet dan zeker geen like achter te laten. Bij 150 likes ga ik het opnieuw proberen en ga ik hem wel echt rang 25 halen. Want het is gewoon pijnlijk, oké? Maar ik check jullie later.